Ja, ik vind groen heel belangrijk, zeker. Uh, maar dat, ik vind het ook belangrijk dat het uh, niet ervoor gaat zorgen dat dat een nieuwe vorm van uitsluiting in de hand gaat werken. Dus dat mensen eigenlijk niet of dat een buurt heel gewild wordt omdat die groen is. Uh, en dat het dus voor sommige mensen onbetaalbaar is om daar te blijven wonen. Dat die buitenruimte levendig is. Dus dat iedereen er graag komt en iedereen zich er ook welkom uh, voelt. Dat vind ik heel belangrijk en ook omdat ik in sommige wijken waar, waar we werken en waar die veiligheidsbeleving slecht is, uh, dat je dus echt ziet dat mensen zich terugtrekken en zo weinig mogelijk naar buiten gaan. Mm. Zeker uh, wanneer het uh, begint te schemeren. Nou, dat is soms, weet je, in de winter is dat al om vier vijf uur. Dat, dat zou ik echt wel heel graag uh, heel graag anders zien. Nou, ik denk dus inderdaad gewoon een nieuwe norm. Ik denk dat we met elkaar gewoon uh... Naar een nieuwe norm ook voor, voor de stad moeten komen. Dat we zeggen, ja, het moet niet allemaal aangehakt zijn of kaal. Nee, we willen met elkaar naar die groene steden, want het levert heel veel voordelen. Kijk, ik kijk naar de biodiversiteit, maar het groen heeft natuurlijk stiekem ook heel veel voordelen voor de mensen zelf.